Vroeger dan ooit vertrokken vrijdagmorgen om 7:30 de eerste sloepen van de HT Roeirace uit de Harlingerhaven. Ruim 130 teams proberen zo snel mogelijk naar Terschelling te roeien. De zwaarste sloepen vertrokken als eerste, de snelle boot het laatst. De afgelopen jaren was het gebruikelijk dat er rond het middaguur werd gestart, maar dat was eigenlijk toeval. De HT Roeirace wordt altijd op de vrijdag na Hemelvaartsdag gehouden. En dan wordt de vertrektijd bepaald door het getij, het moment van hoog- en laagwater. Het tij en de geulen op het wad bepalen eigenlijk de hele race. Zo was er in de herfst van vorig jaar plotseling het bericht dat het schuitengat bijna droog stond. Het leek erop dat onder de sloepen wieltjes gemonteerd moesten worden, maar in de praktijk bleek er een nieuw geultje te ontstaan, maar ook een richeltje. En dat werd de afgelopen weken nog even snel weggebaggerd en zo kon de race vrijdagmorgen de normale route varen. Door de vroege starttijd van 7:30 was het niet erg druk op de haven. De supporters van de verschillende clubs stonden langs de Willemshaven, maar de Harlinger Oude Zeunen lagen nog massaal op één oor. Ik blijf eens in mijn handen, ik klap eens aan mijn kont. De golven die beuken, de toon hangt uit mijn mond. Spuug nog eens in mijn handen, ik ben het nog niet zat. Ik wil alleen maar roeien, roeien, roeien op het water. Roeien, roeien op het op het water.